Ja, meestal wat weer een mooie dag. Je wordt volop zinnen en simmertemperaturen in Friesland. Temperaturen tussen de 23 en 24 graden. En ja, dan kunnen we er even op uit. Dan kunnen we even het stroom opzieken. Of zoals je in Haas even in het boord ziet. Joenen vannacht houden we ook opklarings en rustig waar. Het is volop helder. En de temperatuur die zak je erbij naar zo'n 10 tot 16 graden. De hegere temperaturen bij het water en in het watergebied. Net volle wind. En ook morgen hebben we zo'n fantastische, supermooie dag. Volop zinnen, geen bewolking. Het is rustig, er zit een zwakke tot matige wind uit het eerste naar het noordesten. En de temperaturen dan, ja, nog hoger als Joert. Het wordt een graad of 26, 27 graden in het zuidesten. Ja, ook in het watergebied hege temperaturen. Daar wordt het zo'n 24 graden en misschien in de Leiden wel 24. Dan gaan we naar het vooruitzicht voor de komende dagen en dan houden we dit simmerwaar in Friesland. De temperaturen die lezen ze om de simmerse waarde van 24 of 24 graden. En we zorgen dat de zinnen in elk geval waanzinnig en toonzie nog volop zullen schijnen. Maar er komt ook wat meer bewolking en dat is dan vooral op vreet het geval. De wind is wat eerstelijk en die is zwak tot matig, soms is even wat sterker. Maar zoals het nou zit, komt er geen delslag. De delslag zit pas voor het weekend op het programma. Nog een hoffelijke jong verder.